Sind die Zähne geputzt? Riechen sie angenehm? Gut. Everything must be shipshape and Bristol fashion for your audience with the king. Welkom in Symbolica. Heeft u de regels gehoord en goed begrepen? Mooi. Belangrijk. U zult zo dadelijk namelijk oog in oog. Wat is dit? Alle tovertwinkels, hallo allemaal. Pardoes, onze koninklijke tovenaar. Wat een saaie boel. Wat doe jij hier? Ik heb een veel leuker idee. Geen audiëntie, geen regels. Maar ga met mij mee. Nee. Een reis door vertrekken vol magie. Het heet hier niet voor niets het Paleis der Fantasie. On tour through the Palace of Fantasy. No. Obey the rules. Denk aan de regels. Transito, culto, fabulu. Trage treden, open u! Thank you.
te rijden en de bel begon te luiden. Maar wie kwam daar door de poort? De tovenaar. Hij begreep ineens los en werd wit van boosheid. Een lelijke dieven die jullie zijn, riep hij tegen de koningszoon. Die mooie klok te stelen waar ik 3 jaar aan gewerkt heb. Wacht maar eens, ik zal jullie leren. En ik hevelde de sterkste toversprong die jullie kenden. Plotseling konden de koningszonen zich niet meer bewegen. Ze moesten stokstijf blijven staan. Enkel wat warmte is haar eenvoudige beden.
één enkel stokje aan de bundel ontbreken? Één enkel stokje zal zij durven ontsteken? Een kachel ligt op in stralende gloed. Is het een wonder? Ziet zij het goed? Haar droombeeld vervaagt, verdwijnt met de wind. Wonderen bestaan, maar niet voor dit kind. Een tweede stokje, het vlamt op in haar hand. Een feestmaal verschijnt wanneer het ombraat. Een gat zich ombraat. Hoe kan die gat leven? Een droom die vervliegt. Het duurt maar heel even. Een derde vlam tovert de glansvolle pracht van een twinkelende kerstboom die verdwijnt in de nacht. Kerstboomlichtjes die als sterren verstrooien. Ze stijgen op om de hemel te tonen. Eén ster in het zwerk raast aan de andere voorbij. Een herinnering komt wat grootmoeder zei. Een vallende ster, een ziel gaat op reis. Naar hemelse vrede, naar Gods paradijs. En zie, daar is Grootje, zijn rijk naar het kind. Zacht stralend van goedheid, met een liefde de wind. Ach Grootje, lief Grootje, ach voer mij toch mee. Naar de enige warmte van uw hemelse vrede. Grootmoeders armen ontvliedt zij deze aard, voor eeuwen voor zorgen en rampspoed gespaard. In de sneeuw blijft dit meisje, in kou overleven, haar mond in een glimlach van vrede. Het is de kracht van de liefde die altijd wint. Het geluk is voor een ieder. En nu ook. Voor dit kind. Vond Raponsje hem en haar vreugdetranen raakten zijn ogen, waardoor de prins weer kon zien. En ze leefde nog lang en Zo, daar doen we het eraf. Ja.
Voor iets wilde waarschuwen. Ja, er was wel reden voor, want de grote boze wolf was grootmoeders huisje binnengekomen en had er met huid en haar opgegeten. Hij had grootmoeders nacht in. Zelf van een kogel op. Ja, die vertrokken naar de mij. Want, zo zei hij, daar kom ik nooit. Dag, kijk eens. Waar ze niet overheen. Maar hier kwam kogel langs. Hij trok de blinddoek weg van zijn ogen. En bang, de hele rots sprong uit elkaar. Even later kwamen ze aan een geweldig vuur. Maar Kouklen hoefde maar even met zijn koude adem te blazen. En al het vuur doorkwam er. De prins en de springtuig remden verder en ja, want de tijd is kort. Ah.
Haha, dan kan ik eindelijk eens flink doorlopen, riep Sprinkhaan. Hij nam de prins en ik weer bij het paleis. Niemand weet dat ik repelsteeltje heet. Vroeger was alles beter, zeggen ze wel eens. Nou, dat weet ik nog niet zo zeker. Ik vind het prima zo. Ja, toch?
There's a beach in the back. Ja, ik ken heel wat mensen, maar uw naam weet ik niet. Ik wil niet nieuwsgierig lijken, maar hoe oud ben jij? Hoe oud ben jij toen? Zal ik je vertellen dat ik al honderden jaren oud ben? Je mag kiezen. Wil je een verhaal over draak? Of over Assepoester horen. Hoor het als een draak niest? Ja, draak niest heel hard. Zo van, atjoe! Nee, veel harder! Atjoe! Nou, draak niest bijna net zo hard als wij allemaal samen. Zullen we het dus doen? Ik tel tot drie. 1, 2, 3. Beste hoestdrankje van het hele sprookjesbos kon brouwen. Dus om haar gelijk te bewijzen, maakte ze... En die was meteen genezen. Wat fijn voor draak. Roodkapje en Klein Duimpje mochten een stukje op zijn rug meevliegen. Zo zie je wel.